vis aan toast. Het is dag 1 van het feesten. En ik heb al 8 uur geen eten en drinken gehad. En ik ben de hele dag bezig met huiswerk. Dus ik ben een beetje zweverig. Maar leuk dat ze just. Het is een Nijenplein praat. En het gaat eens een keer over de Ramadan. Ik sta nu op het Jereveen bij de Marokkaanse moskee El Fat. En als het goed is, kan je me alles vertellen over de Ramadan. Ik zit naast Sammy. Waar zitten wij nou? In de moskee. En wat doen jullie hier? We bidden hier en we hebben vandaag les. Ansa, doe jij mee aan de Ramadan? Ja, En waarom doe jij mee? nou, het is een van de pilaren voor mijn geloof. En gewoon respect aan de mensen die vroeger niet veel eten hadden. Robine, hoe lang duurt die Ramadan? 30 dagen. 30 dagen, dus een maandje. Ja. Ramadan is een maand waarbij je niet mag eten van zonsopgang tot zonsondergang. Ja? En in de avond om 8:30 Ja. mag je weer eten en dan staat de hele tafel gedekt. Goedemorgen iedereen. Het is nou Jochem Maas. Ik ben Craig Wekker. En het is tevens de eerste dag van het vasten. Ja, ik heb namelijk 4 dagen vasten. En dat doe ik omdat de Ramadan jij natuurlijk bij het islamitische geloof. En ik ben wel heel benieuwd hoe het nou is om mooi te doen onder de Ramadan. Ik heb een beetje spiet, want ik heb wel heel erg zin in dat lekkere omeletje als ontbijt. Maar dat mag net, want als wij iets toch bij Plein Praat, doen wij dat voor de 100%. Dus ik heb mijn bed uit en dan liet ik hem even zien wat ik op een dag eet. Ja, wat je dus juist op tafel is eigenlijk wat ik eet op een dag. Best wel zot, zeg ik nou. En nou mooi, het is net tussen zonsopgang en zonsondergang. Het is wel een beetje deprimerend again als je nou. Hey Hits, goedemorgen. Hey, welkom bij zijn. Ja, hartelijk goed. Yes. Welkom bij zijn moskee. Ja, En zijn muskip. leuk. Nou, hier achter bidden we. Zullen we daar even zijn? Best. In voorwaarden, als we daar binnen gaan, met we altijd even schudden uit. Het kunnen niet. Hier bidden wij dus, Hits. Je bent hier. Ja. Dat doen we dan 2 keer. En dan is het, zeggen we, salamu alaikum, vrede zijn met u. En salamu alaikum, vrede zijn met u. En dat doen we dan, elke bed heeft zijn aantallen. Dit wie dan 1 keer, maar dit kerst voor jou een keer doen, 2 keer doen. Dat is het gebed. Dat is echt het gebed wat we hier beleiden. Hey, en ik heb nog een vraagje. Ja. Nou, die en ik vasten voor een paar dagen. Heeft u nog tips voor mij? Ja, jawel. Ja, ik zou zeggen, voordat de zinnen opkomt, zorg dat je smoothie, goed smoothie met walnoten, met fruit en molken erbij. Oh ja. Lekker pureren, 2 grote glazen op en volle water. En dan krijg je de water het echt nodig. Ja. En verder, dan hoeft net over de eten zitten, over het eten, over het vlees, of over het patatje of een stukje ballen. Nee. Dat verjest na 1, 2 dagen, is dat alweer verjest niet, hè? Oké, om de Ramadan hier en daar al langer te doen, lijkt het me best wel lastig. En daarom vreeg ik u chill, game expert Hieke, als ze misschien ik mooi doen wil. Ben benieuwd. Oké, let's go. Hallo? Hieke, ik heb een vraag aan jou. Nou, in deze pleinpraat ga ik vasten. Maar ik heb een vraag als Toon misschien ik mag ons doen. Het is geen 1 april grap. Nee, het is echt weer. We gaan echt vasten. Ja, was mij dan? Oh jongens, ik het mij dan. Yes! Oh, wat leuk! Het is nou dag 2 van de Ramadan voor mij. Ik hier vandaag weer een wekker voor mezelf zetten. Ik ben een wetter in de slipt. Ik heb dorst. Maar ik kan niks drinken. Vooral jong. Maar ik heb familie opnames, zeg maar iets. En ik zie hoe iets voor zit. En ja, ik heb dorst. Nou, dit zie je vooral in mijn iets. Ik heb dorst. Nog net honger trouwens, maar dorst. Hey, het is nou Tiesje. Hoe laat is het? 10:04. 10:04. Ik ben naar Hieke. Wij krijgen opnames van bij Omroep Friesland. Voor Chill React. Ja. En Hieke, hoe gaat het nou maar die fest? Ik heb dorst. Dat Maar is ik heb nou toast. echt wel honger. Ik heb echt dorst met honger. Ja, ik heb echt zandtoast. Ja. Oh, ik
kennen meer. En dan gaan we dan ook nog naar de macro. We gaan naar de macro, want we moeten buitenskippen van. Dus wens u succes. We hebben iets is verleid. Jongens, Judith. Al deze liedjes. Al die edities. Heerlijk, dit was toch? Dit mooi. Miljoen. Oké, we zijn dus nou in de macro. En hier is saffel eten. Saffel eten. Ik wil echt iets. Dit is zo erg. Dit is echt erg. Oh, mijn buk die brommelt er gewoon van. Ik heb nooit toast. Ik zie altijd niet neer. Ik wil eten. Ja, jongens, Judith. Ik hou heel erg veel van eten, dus ik vind het wel moeilijk. Heb jij misschien nog tips voor mij? Ja, gewoon iets, hobby's doen, zodat je niet aan eten denkt. Of ja, gewoon iets doen wat je afleidt of wat je leuk vindt. En dan denk je er niet aan. Goedemorgen, het is Wansje. Het is nu 10 uur. Ik ga eens even sporten. Hopelijk hou ik het vol, want ik ben wel een beetje, mijn energie is een beetje leeg. Want ja, ik kan het ontbeten natuurlijk. Dus ja, ik neem al een flesje water mee. Misschien gebruik ik hem net, misschien wel. Want ja, oors val ik daar natuurlijk del in de sportschool. Maar ik neem je mee. Dus tot zo. Doe jij aan de sport? Ja, voetbal. Ik zat eerst ook over na te denken of ik drinken mee. Ik had wel drinken voor de zekerheid mee. Maar ik heb rustig aangedaan en ja, zo komt het goed. Goeiejoen, het is nou Waasdie. Het is Jan van Jochenen en ik heb een trek, jongen. Ik heb hier een lekker bord vol dapjetten, witteltjes en zalm. Mooi sla. En heb ik hier nog een heerlijk toetje, lekkere cake, appel, banaan, misschien nog een ui. Ja, dat zal ik nou lekker opeten. Hey jongens, het is nou dag 3 van de Ramadan wat ik doe. En ik heb een probleem. Ik neem mijn Marwan. En dat denk je waarschijnlijk hier. Welke kies neem mijn Marwan? Ja. Deze mevrouw is in de maandelijkse periode. Ik ben vrijgesteld dan van de Ramadan als ongesteld is. Omdat ze maar onrein is. Dus, ik ben net als zo 3 dagen is volhouden. Maar ik eet hier wel lekker. Ik ga straks een pizzabroodje eten. Want ik heb zin in mijn pizzabroodje. En ik ga er lekker met drinken. Want deze 2 dagen die net heel leuk. Dus ja, ik moet nou helaas stoppen met de Ramadan. Want mijn vrouw is onrein. Dus even googlen. Hey jongens, het is nou Tonsje. Het is eind van de middag. Ik ben de hele dag met scholen bezig geweest. En ik merk nou wel echt dat het zwaar begint te worden. Ik merk dat ik weinig energie heb. Dat echt mijn maag die rommelt te roer. Ik heb zandhonger. Ik heb me net gefocust op scholen. Dus dat is... het wordt nou wel even zwaar, merk ik. Maar ja, je wordt een beetje een dag. Ja, ik ben nu bij de Swirl in Britsum. En ik ben heel erg benieuwd wat er ben ik iets weten over de Ramadan. Ramadan, dat is een feest. Dan gaan mensen, zo net per se gelovig te wezen, maar dan gaan de meeste moslims gaan dan 40 dagen vasten om het gevoel te hebben van die arme mensen. Want die kunnen net elke dag de hele tijd eten. Hey, en ik heb maar die in, maar de Ramadan. Dit is nou mijn 5e dag. Ja. Hoe denk je dat ik het dien? Goed. Ja, denk je dat? Als het die 4e dag is. Hoe denk jij dat ik het doe? Goed. Ja, ben ik gefaald of heb ik het gehaald? Nee, je hebt het gehaald. Ja? Wel goed. Ik heb nog een vraag. Voor de Ramadan, heeft ze dan wel eens een kauwgompje in die moeder? Nee, dat doe ik net. Nee, helemaal niks. Alleen nog bij het sporten ik nog om fitness. Dus het enige wat ik doe wat net mooi is water drinken. En was er ook nog iets is onder Ben die mooi doet onder Ramadan? Nou, ik wens hem wel veel succes, want Maist wil echt heel lang niks eten. Ja. Je doet goed. Ja. Hey jongens, daar ben ik weer. Het is vretejoen. De zin is krek onder. En ik heb gelijk de frituurpan onderin.
het is klaar. De 4 dagen ben om. Ik heb het volhouden, ik heb het helle. Af en toe wel wat water dronken, helaas. Maar ja, ik vond het een drege week wel. Het ging heel goed. In het begin weer het vol te houden, maar op een gegeven moment hier ik zo last van mijn energie. En werd ik heel erg burrig en ja, je kon echt heel erg honger. En dan is het heel moeilijk om net om dat eten te denken. Maar toch heb ik heel veel respect voor alle mensen die het wil doggen. Voor hun eigen geloof natuurlijk. Ja, en dat die gewoon een hele maand dit volhouden. Dat doet net iedereen. Dus petje af voor alle mensen die dat doggen. Dus ja, volgens mij weer dat allemaal voor deze week. Jou een Tomke en abonneer een op uw chillkanaal. En ja, let een weten als het ooit nog mooi zoals doen, mooi de Ramadan. En dan zie ik die weer bij een volgende Kleinpraat. Hoi!